Normaal, man! Vind je dat normaal? Het zit dus... De heren zijn laat. Huh? Wat? Dat ze laat zijn, grijpster en de gier. Ja. Ja, ze zijn zeker aan het werk. Cardoso. Hey, brigadier, goedemorgen. Mag je helemaal niet naar binnen, adjudant? Want dat is mijn hondje helemaal niet. Het is een straathondje. En die is net met rotjes bekogeld door een stelletje teringjochies. Ja, ik zag het. Je had hem aardig te pakken. Nou ja, daar wordt hij hard van. Keurig op tijd, adjudant. We hebben een lijk in een oudere soos. De gier is er al naartoe. Ook goedemorgen. Hè? Geef hem even wat te drinken voor de schrik. Wie? Cardoso? Goedemorgen. U heeft het slachtoffer gevonden? Correct. De gierrecherche. En u bent? Ik ben hier de voorzitter. Beune, Fred Beune. En Marieke heeft hier... Mevrouw Boon. Het slachtoffer, zal ik maar zeggen. Heeft hier de dagelijkse leiding. En u had een afspraak met haar? Ik kom hier iedere dag, meneer. Om 9:30 stipt. Ik heb een eigen sleutel. Maar vanochtend... Vanochtend stond de deur gewoon open. En toen binnenkwam, zag ik ook meteen dat er iets mis was. De glazen stonden nog op tafel. Het biljart was nog niet afgedekt. Nou, er is niks voor Marieke om dat s'avonds na sluiting niet op te ruimen. Oh nee? Geen slordig type? Nee, meneer. Marieke was een sterke vrouw. Sorry. Heeft ze... Heeft ze nog naast de familie? Een zoon. Ja. Nou, geloof ik. Hier is. Hey, ik kom zo bij u terug. Waarschuw je, ze ziet er niet uit. Een dode ziet er nooit uit. Hier is een rijstuk. Tweede is hier. Ja. De sporen van braak. De voordeur stond waarschijnlijk gewoon open. Hoe lang ligt ze er al? De dokter kon alleen een grove schatting geven. 8:00 ongeveer. Precieze tijd volgt nog. Het is toch van een gekke dat mijn zoon wordt gemolesteerd door die dikke politieman, toch? Met zijn keel gepakt, notabene. Een kind. Kijk, kraag helemaal uitgescheurd. Meneer, ik heb het allemaal genoteerd. Terwijl het joch alleen maar een beetje rondhing. Zo was het toch? Dat mag er niet meer. Moet ze alleen een beetje voor de buis hangen. Dank u wel, meneer.
U hoort nog van ons. Dan reken ik wel op jou. Kom. Ah. Mij betreft gaat hij behoorlijk verschut. Zeg, zijn Gijps en de Gier al terug? Nee, ik denk dat ze... Ja, dat weet ik. Ik wil de heren zien zodra ze binnen zijn. Is goed, meneer. Wat moesten die mannen, dat jongetje? Dat is niet belangrijk. Oh. Is er iets gestolen? Nou, zo ver ik weet niet. U heeft gezien hoe het slachtoffer erbij ligt? Weet u ook of dat mevrouw Boon problemen had met iemand? Hoe bedoelt u? Mijn collega wil weten of u iemand kent uit haar directe omgeving bij wie zo de stoppen konden doorslaan. U bedoelt dat ze vermoord is door iemand die ze kende? Nou ja, er is niets gestolen, dus er is geen sprake van roofmoord. Als u ons de ledenlijst van pakweg de afgelopen 2 jaar kunt geven, dan zouden wij enorm dankbaar zijn. Maar Marieke was vaak nog tot 's avonds laat aanwezig. En de deur liet ze altijd open, dus... Dus? Iedereen. In principe kan iedereen hier binnen zijn geweest. Want sinds die politiepost hier is gesloten, loopt er van alles door de buurt. Zoals? Zoals. Zoals het volk uit het Hard Rock Café, even verderop. Je wilt niet weten wat voor getijs hem daar rondloopt. En dat lopen te blaren over straat en tegen de voordeur aan te pissen. Oh, dus ze maakten zich druk om wildplassers. Ja, inderdaad. En dan gingen ze me weer, zoals je maken, met Donders. Met Donders? Ja, de Donders, de eigenaar van het café Jan Donders. Oh, ja. Nou, dank u wel voor de tip. Dag. Maar door dat tuig durven onze leden hier s'avonds niet meer te komen. En de politie doet natuurlijk niks. Die treedt niet meer op. Jullie zijn mede verantwoordelijk voor de grote verloedering. Jullie hebben geen geintje gezag meer in deze stad. Met dit. Dit treurige resultaat. Daar. Loop maar weer weg.
van me. Hè? Dan brengen we resultaten binnen van het buurtonderzoek. Een moordwapen misschien. Wat is er met jou aan de hand? Niks. Niks. Oké, nou, dan kun je mij een grote dienst bewijzen door de antecedenten van Marieke Boon na te trekken. Ja, en voor mij... En check even of ze familie heeft. Ja, wil je ook? Waarschijnlijk heeft ze een zoon. Klaar? Ja. Wil je van mij dan even Jan Donders natrekken, eigenaar van het café? Hé, en wat gaan jullie dan doen? Nou, ik heb nogal last van een dalende suikerspiegel en daar moet ik wat aan doen. Nee, jij moet onmiddellijk naar de commissaris. En jij ook. Het 47-jarige slachtoffer was uiterst geliefd bij leden van de oudere sociëteit. Het geweld in de stad neemt zo langzamerhand ongebreidelde vormen aan. Het lijkt erop dat de politie steeds minder grip krijgt op dit soort zinloze geweldsdelicten. Dit zendt de televisie om het half uur uit. Om het half uur. Hoe kan dit, heren? We hebben nog niet eens tijd gehad om de familie in te lichten. Weten jullie wel wat dergelijke beelden teweeg kunnen brengen? Achter mensen in elk geval flink de stuip op het lijf. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. De samenleving accepteert dit soort geweld niet meer. Die gruwelijke beelden zetten de zaak alleen maar meer op scherp. Ik wil weten hoe ze aan die beelden komen. En wel meteen. Ja, meneer. Ja, wat krijg je er nou van? Hè? Bij elk incident gaat iedereen hysterisch lopen doen. En wij zitten met een overspannen reactie van de commissaris. Ja. Heel vreemd. Mensen houden niet van zinloos geweld. Ja. Kijk eens. Een dossier van het slachtoffer. Ze heeft geen strafblad. Is gescheiden. En ze heeft een zoon, Sander, van 21 jaar. Dankjewel. Sinds wanneer doe jij cadeaus als werk? En de foto's op tv komen niet van ons. Van wie dan wel? Van Beunen. Die oude generaal. Als dat zo is, dan krijgt hij met mij te maken. Ik ga wel even naar die zoon. Je hebt recht op wat informatie. Volgende keer ben jij in de buurt. Dan zorg ik dat die Beunen hier komt. Zeg, Hetty, zou je wat voor mij willen doen? Nou, bedankt voor het overbrengen van de boodschap. Ja. Anders nog iets? Nee. U bent niet erg onder de indruk. Nee. Nee. Dat zal de shock wel zijn. Ja, dat zal het zijn, ja. Heeft u enig idee wie uw moeder dood wilde hebben? Volgens de voorzitter van de SOS was ze bij iedereen erg geliefd. Zei die dat? Nee hoor, ze had met iedereen ruzie. Ook met die oude lul zelf trouwens. Met Fred Beunen? Waarover dan? Geen idee. Wanneer heeft u uw moeder voor het laatst gezien? Een maand of 3 geleden, denk ik. Ik wilde niks meer met haar te maken hebben. Oh, waarom? Omdat ze mijn vader in de steek heeft gelaten. Toen bleek dat hij kanker had. Heeft zij hem daarom verlaten? Ja. Ze had geen zin in de lijdensweg. Bovendien deed ze toen al met allerlei andere mannen. Met wie allemaal? Met wie niet? Ze heeft zelfs nog een tijdje met die man van het café naast de SOS gedaan. Met Donders? En mijn moeder nam het allemaal niet zo nauw. En mijn vader sloot er zijn ogen voor. Waar kan ik uw vader vinden? Wat moet u met mijn vader? Nou, hij heeft een motief. Ja. En een alibi. Hij zit al een maand in Thailand. Alternatieve therapie. Is dit uw hobby? Het is geen hobby. Het is een manier van leven. Dus een fascinatie voor de dood is een manier van leven? Ja. Je bent immers langer dood dan dat je leeft. Correct. Die foto's heb ik genomen toen ik haar vond. En dat vind je normaal? Het is misschien niet netjes. Maar deze misdaad mag niet ongezien blijven. Zeg, geniet je daar nou ook van als je kietjes neemt van zo'n vermind lijk? In mijn tijd in het leger heb ik wel ergere dingen gezien.
Je overziet de situatie. En je doet wat je moet doen. Niet voor jezelf. Maar voor het welzijn van de groep. Oh ja, dat is goed voor het welzijn dat die foto's op tv geweest zijn. Nee, dat is goed dat je zegt. Man, dat beeld, dat roept toch alleen maar angst op en het brengt ons onderzoek in gevaar. Correctie. Ik wist niet dat die foto's op tv zouden verschijnen. Oh, en hoe zijn ze daar dan beland? Het rolletje heb ik gegeven aan een journalist die ik ken. Hij was op de moord afgekomen. Ja, nog voordat wij er waren. Dat is heel knap, hoor. Hoe wist die journalist dat dan? Zo, noem je dat toch op, man. Je hebt gewoon zelf de pers gebeld. Ik deed het. Ter nagedachtenis aan Marieke. Zeg, weet jij wel wat jij overhoop gehaald hebt? Mislukte Akela. Dat nieuws van haar dood was al op de televisie nog voordat wij de familie konden inlichten. Ik deed het om een antwoord te vinden. Ook voor de leden van de SOS. Die vragen zich af waarom zij. Dat antwoord vinden wij wel. Dag. Ik krijg nog een ledenlijst van je. Boos nog. Ik moest even iets opzoeken in de computer voor de cadeaus. Rapport van de technische dienst? Moet ik dat ook Nanette vragen? Nee, maar ik heb wel het autopsierapport. Nou, dat is snel. De dokter had er zeker zin in. Oh, staat dat erin? Nee. Er staat wel een verschrikkelijke verminking in. Waarmee is ze vermoord? Een rondstuk hout dat een aantal keren krachtig in haar gezicht is geslagen. Walgelijk. Ik ga hierover eens op een rustig plekje heel diep nadenken. Eet smakelijk. Ja. Zo, nu mag je het me uitleggen. Wat? Waarom je die aangifte hebt weggegooid. Welke aangifte? De aangifte tegen Grijpstra van die man en dat jongetje. Jij moet met je poten uit mijn computer blijven. Nee, jij mag mij gaan vertellen waarom je die aangifte hebt weggegooid. Ik geloof die man niet. En wat heeft hij dan gezegd? Dat Grijpstra zijn zoontje mishandeld heeft. Heb je dat onderzocht? Nee. Ja. Ik ben toch geen matennaaier? Ik heb gezien dat Grijpstra dat jongetje sloeg, maar ik zag ook waarom. Wat ga je nou doen als hij terugkomt? Misschien vergeet hij het wel. Oh, ja. Ja, misschien vergeet hij het. He? Misschien ook niet. Gaat hij naar de krant met zijn eigen verhaal? Ja, wat moet ik dan doen? Grijpstra erbij lappen bij interne zaken? Man, dat zeg ik toch niet? Ja, wat wil je dan? Misschien kan je met hem praten. Kijken wat er echt gebeurd is. Ja, doe mij dat ook nog eens. Pushen, pushen. Je schrik met de pestboeken, man. Wat doe jij nou hier? Werkoverleg. Die sleutel was voor noodgevallen. Marieke Boon is vannacht tussen 2 en 4 uur doodgeslagen. Dus dat brengt donders weer in beeld. Ach, of niet, volgens haar zoon had ze een relatie met Donders. En ze had ruzie met de hele wereld, inclusief Fred Beun. In ieder geval een flinke bonje geweest. Ja. Met wie dan ook. Ja. Nou, morgen maar verder praten. Ja.
Nou, zeg het maar. Waarom ben je hier? Ik heb vanochtend de jochie flink aangepakt omdat hij rotjes gooide naar een hondje. Nee, nee, is toch goed? Maar dit was te hard. Ik kon die gozer wel burgen. Ging helemaal over de rooien. Er kwam een drift boven, dat was niet normaal. Ging helemaal niet meer over dat hondje. Ja. We bereiken allemaal wel eens een grens, toch? Ik ben te ver gegaan, Rinus. Veel te ver. Op uitdrukkelijk verzoek van onze leden. Jij hebt precies een stok gepland voor ons café. Dat willen onze leden. Zou er niet op met je leden, man? Die mensen die hebben allemaal genoeg van jou, die willen allemaal van je af. Ook meneer Kaban. Ja, mijn leden durven niet meer veilig over straat vanwege dat criminele roversal van jou. Oh, en daarmee word ik voor moordenaar uitgemaakt. Oh, ik zal je niet tegenspreken. Nee, ik heb genoeg van jou. Hé, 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 even afkoelen. Rustig. Marieke Boon was geliefd bij iedereen, dat zei u toch? Bij iedereen, correct. Hoe kan het dan dat u uitgerekend met haar ruzie had? Geen ruzie. Dat is wat die donders ervan maakt. Wij hadden een verschil van mening. En waar ging dat dan over? Beleidskwestie. Uitbreiding van de SOS door de leeftijd te verlagen, ik was erop tegen. Waar is die ledenlijst? We moeten namen natrekken, meneer. En eventuele motieven. Ik ben daarmee bezig. Maar de computer is vastgelopen. Vanwege de vele verontruste mailtjes. Och, gut. De computer is kapot. Nou, ik heb die ledenlijst toch nodig. Desnoods kom ik vanmiddag met een dwangbevel en dan rouw ik zelf even door de computer heen. Waarom wilt u die stille tocht houden? Mijn leden willen weer veilig over straat kunnen. We moeten de publieke opinie mobiliseren. En opstaan tegen het geweld in de wereld. Mooi hoor. Nobel ook. Ja. Klinkt alleen een beetje raar uit de mond van een oud beroepsmilitair. Het leger is er om de vrede te handhaven. Peacekeeping. En niet enforcing. Jonge jongens riskeren hun leven voor de vrede. Correct. Heel wat meer zoden aan de dijk dan die lapsganzen die zich in het hok van donders laten vollopen tot ze zichzelf niet meer in de hand hebben. Ook voor hen is die stille tocht. Ik moet vragen of dat je daar toestemming voor krijgt. Door die afgrijzelijke foto's van u op de tv kunnen de gemoederen over verhit raken. En net als u zijn wij tegen geweld op straat. Was dit het? Ja, correctie. Nee, de ledenlijst. En vanmiddag nog. Donders heeft 2 geweldsdelicten op zijn naam. Ja, kijk dan zo, kom maar. Vechtpartijen in de kroeg. Ja, daar hebben we helemaal niks aan. En er loopt een gerechtelijke procedure tegen hem. Met als eis dat een kroeg gesloten wordt wegens voortdurende overlast. Wie voert de procedure? De gemeente namens Marieke Boon. Geef eens aan. Eindelijk een motief. Tijd voor een prettig gesprek. Ik zeg, Cardozo, zou jij dat militaire dossier van Beun even willen lichten? Hè? En anders vraag ik toch gewoon aan Hetty. Grijpsta. Ja, Cardozo. Wat is er? Er is aangifte gedaan dat je een jochie van 12 hebt mishandeld.
mishandeld. Doe maar. En nou? Klopt het? Ja. Erg volledig is het niet, hè? Wat wil je dat ik doe? Je bent een politieman, maar weet je wat je moet doen? Hoe lang was die liefde tussen jou en Marieke al over? Maar dat is al maanden geleden. Is dat heel toevallig vanaf hetzelfde moment dat jij in de gaten kreeg dat ze jou voor het gerecht wilde slepen? Probeer mij wat duidelijk te maken of zo? Oh, word je wakker? Je hebt een motief. Lul niet, man, ik heb een alibi. Nee! Marieke Boon is na 2 uur 's nachts vermoord en toen lagen die motormuisjes van jou al lang te slapen. Nou ja, lul maar. Ik weet dat ik er niks mee te maken heb. De technische recherche heeft een biljartkeu gevonden tussen de lege wijnflessen achter zijn café. Ja. En? Er zat bloed op van het slachtoffer. Ach, kom op. Als dader laat je dat toch niet zomaar slingeren? Eigenlijk zouden die lege flessen 's ochtends opgehaald moeten worden. En dan was die keu regelrecht de smeltoven ingegaan. Maar? Kom op, Hetty. Je lijkt Cardozo wel. Maar die ochtend is de drankgroothandel niet op komen dagen. Oké. Dankjewel. Dankjewel. Moet er veel gebiljart bij jullie? Hoeveel keus staan er in het rek? Mag ik even weten waar het over gaat? Ja, er is een keu gevonden achter jouw zaak tussen de lege flessen. Zo. Met het bloed van Marieke erop. Nou, die moet er iemand zo neergelegd. Ja, door jou. Zie ik er echt zo achterlijk uit? Nou, behoorlijk. Nee, want jij had erop gerekend dat die keu met die fles al lang in de oven zou zijn verdwenen tegen de tijd dat Marieke zou worden gevonden. Als jij dat nou echt zo zeker weet, hè, Bassie, dan zou ik met Adriaan hier wat bewijs op tafel brengen, want anders ga ik move. Dit heeft de Terre allemaal verzameld. Adjudant. Cardozo. Waar komt dit vandaan? Dat komt allemaal uit de bejaarssoos. Ik denk dat ik wel weet van wie dit is. Adjudant. Cardozo. En nu verwacht je een verklaring van mij. Toch? Wij moeten nodig nog even met de zoon van het slachtoffer gaan praten. Kom op. Maar nu even niet. Cardozo, is die Fred Beune al gecheckt? Jazeker, meneer. Maar er kwam niet zoveel uit. Oh. Een voormalig luitenant bij de landmacht. Een paar jaar geleden de dienst verlaten. Het eervol ontslag. Nou, zie. Oh. Op zijn 48ste. Dat is een beetje jong, vind je niet? Kun jij voor mij het nummer van het Veteraneninstituut opzoeken? Het zit in Doorn. Ja. Meneer? Ja. Ik zit met een probleem. Oh. Daar wil ik met u over praten. Dat kan hoor, maar eerst dit even als je wilt. Ja, die is van mij. Klopt. Was ik al een paar maanden kwijt. Ja, want je hebt je moeder al een paar maanden niet meer gesproken, toch? Inderdaad. Hmm. Maar je wist wel van de ruzie van je moeder met Fred Beune. En bovendien, eergisteravond ben jij bij de soos gezien. Door 2 getuigen. Ja. Ja,
Een vleermuis als jij, die valt ook op, hè? Ja. Ik was eergisteravond inderdaad even bij mijn moeder. Ah? Nou, kom maar. Vertel maar. Ja. Mijn vader heeft geld nodig. In Thailand. En de gezamenlijke rekeningen zijn geblokkeerd vanwege de scheiding. Wat zei je moeder? Dat ze erover zou nadenken. Als mijn vader daar tijd voor heeft. Dus jij werd kwaad? Ja, natuurlijk werd ik kwaad. Ah, en toen... Wat nou en toen? Nou, en toen pakte hij uit woede een biljartkeu. En toen heb je je moeder helemaal lens geslagen. Ik mijn moeder lens geslagen? Ja, in blinde drift. Je bent ziek. Hm. Jij ziet er gezond uit. Hè? De vleermuis heeft er helemaal niks mee te maken. Jij moet met je vader gaan praten. Zo'n boerenlul geweest, ik had het jongetje nooit mogen slaan. Nee. Als Cardozo naar interne zaken gaat, dan hang je. Ja, nou, dat moet dan maar. Doen jullie nou hier? Zeg, wat dacht je zelf? Een broodje eten misschien? Nou, ik heb die beelden gezien. Het lijkt me beter dat jullie achter die moeder daarna gaan jagen... in plaats van hier uitgebreid gaan zitten lunchen. Weet je wat, Fred? Ik hang mijn broodjes wel ergens anders. Nou, bedankt. Nou zo, is die ledenlijst nou eindelijk? Ja, Van Beunen net triomfantelijk brengen. Triomfantelijk? Ja, hij heeft officiële toestemming gekregen voor die stille tocht. Nou, laat ik die lijst maar uitpluizen. Hé, hey, Cardozo, kom je nog even helpen met dat monnikenwerk? Dank je. Dat je dat even voor me wil natrekken, jongen. Ja. Oh nee zeg, zet het maar op de fax. Ik heb het niet zo op computers. Ja, natuurlijk zien we elkaar gauw. Goedje. Het beste. Ja, Roger. Ja? Ze zijn er, meneer. Ah, laat ze binnen. Dit is interessant, dit moet je kijken. Ja. Wat? Kees van Dalsem is op straat gemolesteerd een paar jaar geleden, vlakbij zijn huis, 's nachts. Gerold, dader nooit gevonden. Misschien een anonieme junk op zoek naar wat kleingeld van een oude man. Hoe moest je ermee? Hij werd beestachtig toegetakeld. Hier in zijn getuigenverklaring staat alsof de dader werd gedreven door een ongecontroleerde woede. Thank you.
Hoe heet jij? Eva. Ik ben Henk. En hoe heet je hondje? Bart. Bart. Goeie naam. Voor een hond, vind ik. En waarom leg jij Bart hier eigenlijk neer? Omdat hij mijn vrouw dood is. Zielig, hè? Ja. Ik vind het wel heel lief van je. Maar denk je nou dat Bart het ook leuk vindt? Ja, vanavond, dan wordt het heel koud. Dan gaat hier heel erg waaien, misschien gaat het wel regenen. Ik denk, hè, ik denk echt dat Bart het leukste vindt om lekker bij jou in bed te liggen. Met z'n tweeën onder de dekens tegen elkaar aan, lekker warm. Volgens mij moet Bart gewoon meenemen naar huis. Kan doen? Ja. Nou, neem maar mee dan. Dag Henk. Dag Eva. Zo, voorbereidingen voor de stille tocht schieten aardig op. Hm? Ja, ik heb het druk. Ja, ik moet u toch nog even spreken. Dat kan u niet, geen tijd. Nou, u heeft wel tijd. Want de vergunning van de stille tocht is voorlopig opgeschort. Ja? Helaas. Gaat u even mee? Kees van Dalsem. Die had geen vertrouwen in u. Hij wilde u niet hebben als voorzitter van de SOS en hij probeerde ook andere leden daarvan te overtuigen. Wat heeft Van Dalsem hier ineens mee te maken? Kees Van Dalsem is op straat in elkaar geslagen, 's nachts, vlakbij huis. Wat wilde u daarmee zeggen? Nou, u nam zijn portefeuille om het op een overval te laten lijken en toen durfde hij maandenlang de straat niet op en toen werd u voorzitter. Precies. En u was bang dat wij dat zouden ontdekken. Hè? Maar daarom was u ook zo traag met die ledenlijst. Jullie zijn niet goed bij je hoofd. Marieke Boon, had u ook ruzie mee? Zij wilde u ook weg hebben. En wat gebeurde er toen, meneer Beune? Sloegen de stoppen door? Werd u weer zo kwaad, net als destijds? Waarom, meneer Beune? Waarom wat? Waarom die verschrikkelijke woede? U heeft mijn verklaring. En daar heb ik niks aan toe te voegen. Ja! Met permissie, heren. Zou ik meneer Beune een vraag mogen stellen? Ja, ga even gaan. Hoe lang hebt u in Libanon gediend? Wat heeft dat met de moord op Marieke te maken? 1 of 2 tours? 3 stuks. 3? Weet je dat hij zo over Nieuw-Guinea begint? Oh, dan hebt u heel wat meegemaakt. Daar begrijpt u toch niks van? Daar hebt u gelijk in. Ik heb zelf maar 5 maanden in Nieuw-Guinea gezeten. Dat is niet te vergelijken. Nieuw-Guinea? Ja. Eind jaren 50. Ik leidde daar een operatie. Om de boel te pacificeren. Nou, dan weet u het wel. Pacificeren. Met een mandaat van niks. En slecht materieel moeten toezien hoe mensen elkaar afslachten. Correct. Terwijl je elke dag zelf het leven kunt laten. Dat verschrikkelijke geweld. Dat kon je gewoon niet voorstellen. De
Het raakt een mens nooit meer kwijt. Nee. Nee, dat vergeet ik nooit meer. Hoe jong ik ook was. Sommigen van ons raken er zelfs voor goed door beschadigd. Kennen genoeg, ja. Raken op sommige momenten helemaal buiten zichzelf. Raken de controle kwijt. Zo is het toch, meneer Beunen? Ja. Omdat niemand begrijpt wat wij hebben meegemaakt. Je komt terug. En ze doen net of er niks is gebeurd. Je hebt maten. Naast je. Dood zien gaan. Je hebt zelf onder vuur gelegen. En je hebt je maar weer aan te passen. Weet je wat ik kreeg toen ik terugkwam? Een telefoonnummer. Voor als ik erover wilde praten. En daarna hebben ze me eruit getrapt. Gewoon het leger uitgetrapt. Waar kun je dan terecht? Maar je dan verdomme naartoe. Je wordt uitgekotst. Uitgekotst! Heer! Door iedereen! Mijn vrouw is bij me weggelopen. Mijn kinderen willen me niet meer zien. En toen wilden ze mij ook nog uit het bestuur van de SOS flikkeren. Eerst van Dalsen. En vervolgens... dat wijf. Dat verschrikkelijke... kutwijf. Voor wie ik alles deed. Had je dat? Kan ik je nog even onder vier ogen spreken? Ja, meneer. Ik weet waar het over gaat. Wat is er met je aan de hand? Ja, ik wil een hondje helpen. Ja, het is de manier waarop. Je hebt een voorbeeldfunctie. Ja. En nu, wat gaat er gebeuren? Deze keer niks. Dat jongetje gaf uiteindelijk toe dat hij dat hondje had geschopt. Nu wordt zijn aangifte weggestreept tegen een aanklacht wegens dierenmishandeling. Op verzoek van zijn vader. Dan kan je wel zeggen, ik kan dit niet nog een keer bij de vingers zien. Dat is kantje boord. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Maar kun jij je niet voorstellen hoe dat is? Wat? Nou, als je zo over je grens gaat. Ik had als jongen een poes. Een dag komt een vriendje spelen op zolder. Hij pakt die poes bij zijn nekvel en houdt hem buiten het raam en dreigt hem te laten vallen. En toen? Daar ging hij, naar beneden. Wie die poes? Nee, dat vriendje. Ga je mee? Nee. Engert. Zijn, grijpster en de gier. Ja. Ja, ze zijn zeker aan het werk. Cardozo.
Hey, brigadier, goedemorgen. Mag je helemaal niet naar binnen, adjudant? Want dat is mijn hondje helemaal niet. Het is een straathondje. En die is net met rotjes bekogeld door een stelletje teringjochies. Ja, ik zag het. Je had hem aardig te pakken. Nou ja, daar wordt hij hard van. Keurig op tijd, adjudant. We hebben een lijk in een oudere soos. De gier is er al naartoe. Ook goedemorgen. Hè? Geef hem even wat te drinken voor de schrik. Wie? Cadeau zo? Goedemorgen. U heeft het slachtoffer gevonden? Correct. De gierrecherche. En u bent? Ik ben hier de voorzitter. Beunen, Fred Beunen. En Marieke heeft hier... Mevrouw Boon. Het slachtoffer, zal ik maar zeggen. Heeft hier de dagelijkse leiding. En u had een afspraak met haar? Ik kom hier iedere dag, meneer. Om 9:30 stipt. Ik heb een eigen sleutel. Maar vanochtend... Vanochtend stond de deur gewoon open. En toen binnenkwam, zag ik ook meteen dat er iets mis was. De glazen stonden nog op tafel. Het biljart was nog niet afgedekt. Nou, er was niks voor Marieke om dat s'avonds na sluiting niet op te ruimen. Oh nee? Geen slordig type? Nee, meneer. Marieke was een sterke vrouw. Sorry. Heeft ze nog naast de familie? Een zoon. Ja. Geloof ik. Hier is. Hey, sir. Ik kom zo bij u terug. Ik waarschuw je, ze ziet er niet uit. Een dode ziet er nooit uit. Hier is nog een bijstuk. Tweede bezin. De sporen van braak. De voordeur stond waarschijnlijk gewoon open. Hoe lang ligt ze er al? De dokter kon alleen een grove schatting geven. 8:00 ongeveer. Precieze tijd volgt nog. Het is toch van de gekke dat mijn zoon wordt gemolesteerd door die dikke politieman, toch? Met zijn keel gepakt, notabene. Een kind. Kijk, kraag helemaal uitgescheurd. Meneer, ik heb het allemaal genoteerd. Terwijl het joch alleen maar een beetje rondhing. Zo was het toch? Dat mag er niet meer. Moet alleen een beetje voor de buis hangen. Dank u wel, meneer. U hoort nog van ons. Daar reken ik wel op, ja. Kom. Ah. Mij betreft gaat hij behoorlijk verschut. Zeg, zijn Gijpse en de Gier al terug? Nee, ik denk dat ze... Ja, dat weet ik. Ik wil de heren zien zodra ze binnen zijn. Is goed, meneer.
Wat moesten die mannen, dat jongetje? Dat is niet belangrijk. Oh. Is er iets gestolen? Zo ver ik weet niet. Heeft gezien hoe het slachtoffer erbij ligt? Weet u ook of dat mevrouw Boon problemen had met iemand? Hoe bedoelt u? Mijn collega wil weten of u iemand kent uit haar directe omgeving bij wie zo de stoppen konden doorslaan. U bedoelt dat ze vermoord is door iemand die ze kende? Nou ja, er is niets gestolen, dus er is geen sprake van roofmoord. Als u ons de ledenlijst van pakweg de afgelopen 2 jaar kunt geven, dan zouden we enorm dankbaar zijn. Maar Marieke was vaak nog tot 's avonds laat aanwezig. En de deur liet ze altijd open, dus... Dus? Iedereen. In principe kan iedereen hier binnen zijn geweest. En sinds die politiepost hier is gesloten, loopt er van alles door de buurt. Zoals? Zoals. Zoals het volk uit het Hard Rock Café, even verderop. Je wilt niet weten wat voor getijs hem daar rondloopt. En dat lopen te blaren over straat en tegen de voordeur aan te pissen. Oh, dus ze maakten zich druk om wildplassers. Ja, inderdaad. En dan gingen ze me weer, zoals je maken, met Donders. Met Donders? Ja, de Donders, de eigenaar van het café Jan Donders. Oh, ja. Nou, dank u wel voor de tip. Dag. Maar door dat tuig durven onze leden hier s'avonds niet meer te komen. En de politie doet natuurlijk niks. Die treedt niet meer op. Jullie zijn mede verantwoordelijk voor de grote verloedering. Jullie hebben geen geintje gezag meer in deze stad. Met dit treurige resultaat. Daar. Loop maar weer weg. Resultaten binnen van het buurtonderzoek. Een moordwapen misschien. Wat is er met jou aan de hand? Niks. Niks. Oké, nou, dan kun je mij een grote dienst bewijzen door de antecedenten van Marieke Boon na te trekken. Ja, en voor mij. En check even of ze familie heeft. Ja, wil je ook? Maar waarschijnlijk heeft ze een zoon. Klaar? Ja. Wil je van mij dan even Jan Donders natrekken, eigenaar van het café? Hé, hey, wat gaan jullie dan doen? Nou,
Ik heb nogal last van een dalende suikerspiegel en daar moet ik wat aan doen. Nee, jij moet onmiddellijk naar de commissaris. En jij ook. Het 47-jarige slachtoffer was uiterst geliefd bij leden van de oudere sociëteit. Het geweld in de stad neemt zo langzamerhand ongebreidelde vormen aan. Het lijkt erop dat de politie steeds minder grip krijgt op dit soort zinloze geweldsdelicten. Dit zendt de televisie om het half uur uit. Om het half uur. Hoe kan dit, heren? We hebben nog niet eens tijd gehad om de familie in te lichten. Weten jullie wel wat dergelijke beelden teweeg kunnen brengen? Jachten mensen in elk geval flink de stuip op het lijf. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. De samenleving accepteert dit soort geweld niet meer. Die gruwelijke beelden zetten de zaak alleen maar meer op scherp. Ik wil weten hoe ze aan die beelden komen. En wel meteen. Ja, meneer. Ja, wat krijg je er nou van, hè? Bij elk incident gaat iedereen hysterisch lopen doen. En wij zitten met een overspannen reactie van de commissaris. Ja, heel vreemd. Mensen houden niet van zinloos geweld. Ja. Kijk eens. Een dossier van het slachtoffer. Ze heeft geen strafblad. Is gescheiden. En ze heeft een zoon, Sander, van 21 jaar. Dankjewel. Sinds wanneer doe jij cadeaus als werk? En de foto's op tv komen niet van ons. Van wie dan wel? Van Beunen. Die oude generaal. Als dat zo is, dan krijgt hij met mij te maken. Ik ga wel even naar die zoon. Die heeft recht op wat informatie. Volgende keer ben jij in de buurt. Dan zorg ik dat die Beunen hier komt. Zeg, Hetty, zou je wat voor mij willen doen? Nou, bedankt voor het overbrengen van de boodschap. Ja. Anders nog iets? Nee. U bent niet erg onder de indruk. Nee. Nee. Dat zal de shock wel zijn. Ja, dat zal het zijn, ja. Heeft u enig idee wie uw moeder dood wilde hebben? Volgens de voorzitter van de SOS was ze bij iedereen erg geliefd. Zei hij dat? Nee hoor, ze had met iedereen ruzie. Ook met die oude lul zelf trouwens. Met Fred Beunen? Waarover dan? Geen idee. Wanneer heeft u uw moeder voor het laatst gezien? Een maand of 3 geleden, denk ik.